Jocelyn, kijk of deze microfoon... Ja, Hij staat aan. Maar we kunnen het ook zo doen. Ja. Oh, moet ik die pakken? Nee, dat gaan we zo doen. Dan ga je zo lekker zingen. We gaan... Jocelyn gaat zo lekker voor ons zingen. Maar ik ben eerst heel benieuwd. Allereerst, Jocelyn, hoe gaat het met je? Ja, met mij gaat het goed. Ik heb er zin in. Je hebt de zin. Voel je, nu je hier weer staat, hè, voel je de zenuwen van vorig jaar? Ja, eigenlijk wel. Ik ben ook een beetje zenuwachtig. Gewoon alsof ik weer meedoe of zo. Oh, nee. Ben jij nu zenuwachtig? Hey, en wat heeft het winnen van To The Moon No Cante voor jou gedaan? Het winnen heeft deuren opengemaakt eigenlijk. Ik zong eigenlijk heel veel reggae en achtergrond. En ik wil eigenlijk mezelf een beetje laten zien. En die deuren zijn opengegaan. Dus lekker boekingen, lekker optredens. Mensen zien me. Dat was de goal. Dat is wel heel mooi. En wat zou je nu aan de 6 kandidaten willen meegeven? Have fun, geniet. En gewoon jezelf zijn, ja. Dat zijn mooie woorden. Ja, maar we gaan nu eerst genieten van jou. Dames en heren, mag ik een hartelijk applaus, een heel warm applaus voor Jocelyn. Zo. Goedenavond. Nós tá bom? Nee? Nós estamos cozinha quieto, hè? Oké. Come se fadiga, então começa agora. No way. Obrigado. Hallo, genieten jullie een beetje van jullie avond? Ja? Jullie zijn wel heel stil, hoor. Vind ik ook. De volgende nummer, als jullie het kennen, zing gewoon lekker mee. Sarah Tavares. Ik wil graag een mooi liedje van haar zingen. We hebben een grote ster verloren. Grote inspiratie voor mij. Ik word een beetje emo als ik haar liedjes zing. Dus jullie moeten me wel helpen, ja? Vou levar, vou tornar a trazer.
tinha sono. Deixa a armadura pra trás. Vai com luz de diante, vai com luz de trás. Põe vídeo de sol de dia. De noite Deus a lua que tá guia. Ondas e ondas do mar. Vou levar, vou tornar a trazer. Yes. Oi, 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 oi. No way. Ai. Oi, oi, oi. Te alma. Ali quem me ensinou se ajuda agora. Te alma, A boinha família. te alma, A boé. te alma, A boinha família. te alma, A boé. te alma. Oh, kan harder, hè? Vibração na coração, panha irmão. Vibes, vibração na coração, panha irmão. Good vibes. Hallo, jullie zijn er niet hoor. Good vibes. Hoi, hoi, hoi. Good vibes, Aha. Hoi, hoi, hoi. good vibes, Aha. Hoi, hoi, hoi. good vibes, Vibração na coração, panha irmão. good, Vibração na coração, panha irmão. good vibes, Oh, ai, ai, ai. good vibes, Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Aha. Ai, ai, ai. Kan harder, hè? Laatste keer. Ai, ai. good vibes, Ai, ai, ai. good vibes. Ai, ai, ai. Dankjewel, obrigado. Mag ik een heel hartelijk applaus voor Jocelyn Mendes. Wauw. Wauw. Dankjewel dat we weer van je hebben mogen genieten. Graag gedaan. Dank jullie wel dat jullie met me meededen. Ze hebben het fantastisch gedaan. Gezellig. Ja, je hebt het echt goed gedaan. Je hebt echt goed gedaan. Dankjewel, dankjewel. Ik denk dat we snel door moeten, hè? Zo, dit is wel... Zelf ik ben zenuwachtig een beetje. Ik ook een beetje. Een Ik klein ook, beetje. jawel, jawel. Oké, nou ja. Ik denk dat we maar één ding moeten doen. Oké, die deal. Ah, Ja, maar Ik- dat is van straks. Het wordt straks. Abo straga festen. Daar straga festen. Straga festen. Nee, maar wat we nu gaan doen is... we gaan over naar een belangrijk moment in de avond. De publieksprijswinnaar en de 2 finalisten. Ik wil even alle deelnemers naast elkaar op het podium hebben, alsjeblieft. Een groot applaus. Mag ik applaus voor ze? Só que se ter vergonha, só pode bem, só pode bem. Wauw. Ja, mag we nog even door blijven klappen? Mag Ja, nog hoor, wel, dat mag wel jawel. zeker. Wauw. Ja, want we gaan over naar publieksprijswinnaar. Dit hebben jullie allemaal gedaan. Ja. Dus de persoon die nu gaat winnen, die hebben jullie allemaal gekozen. Die krijgt de publieksprijs. Die gaan publiek krijgen. Mag ik een tromgeroffel? Een tromgeroffel van de drummer. Ja, mag dat heel even? Mag dat? Ja. Oké. De winnaar voor de publieksprijs is... Natalia! Oh, dankjewel. Dankjewel. Dus letterlijk, zij hebben het gedaan. En hoe voelt het dat je deze prijs hebt gewonnen? Ja, dat is toch geweldig. Als het publiek... Nou, dat is toch tof. Ja, dat is echt tof. Dankjewel. Echt, ik waardeer het oprecht. Groot applaus. De bloemen neem ik mee.
Nee, ik hou de bloemen voor je vast, ja? Ik hou voor je vast. Zo lief ben ik wel. Ik denk dat we dan weer door moeten. Ja, want dan gaan er 4 afvallen. Ja, en 2 gaan de finale doen. En dat gaan wij niet doen, hè? Dat gaan wij niet doen. Wie gaat dat doen dan? We gaan de jury erbij halen. Josh, Kings en onze geweldige dame daarachter. Kunnen jullie alsjeblieft naar het podium komen? Luister. Een groot applaus. Ja, ik zie als handjes beginnen te klappen. Ik ga de microfoon aan jou geven. Oh ja, dat is echt heel spannend. Ja, en wat moet ik precies vertellen? Wat wil jij vertellen? Want Nee, jullie je hebben maakt een iemand. grapje. Jullie hebben 2. Oh ja. Ik ging er nog echt op in. Ik denk, wat gebeurt er nu? Nee. Nou, ik probeer een klein beetje ook... Ik ben zelf ook nerveus. Ja, Ik denk dat jullie het precies hetzelfde... het blijft spannend. Het blijft spannend. Nou kijk, ik ben het gewoon kwijt. We hebben het net helemaal besproken. En nu moet ik gewoon gaan nadenken wat ik ga zeggen. Het was een mooie avond. Het was vooral een hele diverse avond. We hebben vocalisten gehoord die allemaal een eigen ding hebben gedaan, op een eigen niveau hebben gezongen. Iedereen had een eigen identiteit. En ik denk dat dat vooral heel mooi is. Dus ik wil een applaus dat ze allemaal hier stonden als een unieke zelf. En het racete erom met de plekken van... Hoe gaat het? Hoe was de interpretatie? Welke mensen zijn er klaar voor om straks internationaal ook Nederland te gaan vertegenwoordigen? Dus daar hebben we ook heel streng op moeten kijken. En ik ga naar King, want jij wilde de tweede plek. Ik wil ze allemaal aankondigen eigenlijk. Als nummer 1. Applaus voor ze allemaal. Ja toch? Ja toch? Ze hebben allemaal hun best gedaan. En zoals jullie weten, elke begin is moeilijk. En uiteindelijk moet je eentje kiezen. En het is voor ons ook natuurlijk moeilijk om eentje te kiezen of 2 te kiezen. Of 3 of 4 of 5. Eigenlijk allemaal. Maar ja, dat gaat niet. Helaas. Dat is de wedstrijd. We hebben echt met moeite cijfers lopen tekenen. Van die. Uiteindelijk zijn we op nummer 2. Martinho. Martinho, parabéns. Parabéns. En wie is de volgende finalist? Dat mag mijn mooie dame hier aan jullie vertellen. Fijn nou. Nou, voor de volgende persoon. Het was iemand die hier vanavond stond. Compleet. Vocaal 100% daar. Ook qua toon. Want als je een competitie gaat doen, moet je ook zuiver kunnen zingen. En je moet het kunnen dragen. En als er iemand was die dat vandaag ook helemaal heeft vertegenwoordigd. Jullie hebben allemaal jullie best gedaan. Maar die daar stond als een artiest, als een huis. Het klopte helemaal. Muzikaal goed uitgekozen. Goed nummer gekozen. Dus een tip, dit doe ik bij elke competitie. Kies altijd een nummer die heel goed en dicht bij je staat. Als je een nummer gaat doen waar je heel veel moeite voor moet doen... of nog te veel moet gaan zoeken, waar ben ik, wat ben ik in dit nummer... komt het eigenlijk altijd niet goed over bij het publiek. Dus als ik een tip mag geven aan iedereen hier, is dat het. Want soms is dat eigenlijk... heeft het niks te maken met hoe jong je bent, hoe lang je al zingt, maar het juiste nummer. De nummer 1 voor vandaag is Natalia Santos. Oké. Natalia en Maaike gaan het tegen elkaar opnemen voor de eerste plek in To The Moon Account Internationaal. Maar ik wil eerst ik wil eerst nog een daverend applaus voor de overige 4 kandidaten die het fantastisch hebben gedaan. Zeker weten, zeker weten, zeker weten. Fantastisch hebben gedaan. Echt waar, 1 voor 1. Hebben ze allemaal hun best gedaan. En... Oeh, Oh, nyama mooi. what happened? Dus we gaan gelijk door. Meer bloemen, kijk, we hebben nog meer bloemen. Nog meer bloemen. Oh, wacht. Dit is Wow. We hebben gewoon een vader en zoon hier.
Wil je één ding zeggen over je vader? Ik ben trots op hem. Hij verdient het. Ik vind het trots en het topper dat je dit doet, man. Dankjewel, man. De rest van de kandidaten, die krijgt ook natuurlijk wat leuks voor ons. Ja. Ik denk dat... Meisje leuk om het bij dweilen Nog des iets schoonmaken. moois. Meisje leuk om het bij jou. Ja. Nou, zoals we Ja, er net leuk hadden dat- uitgelegd. Zometeen gaan de 2 finalisten nog een nummer zingen. En daaruit gaat de jury beslissen wie de nummer 1 is van vanavond. Maar voordat dat gebeurt wil ik nog voor alle 6 nog een daverend applaus, alsjeblieft. Yes. En voor de 2 finalisten gaan jullie klaarmaken. Want Maaike, jij bent als eerst. Voy primer. Te canta. Ja. Ja. Descansa. Ba para trás. Vou descansar. Dat Bob Jos la trash. Dan gaan wij hier verder. De rest van de kandidaten, dankjewel voor vanavond. En tot de Dankjewel. volgende keer. Dankjewel. En de finalisten, ik zie jullie zo. Yes. Ondertussen, wie we ook eigenlijk niet mogen vergeten, dat zijn de bandleden. Ik ga even naar de gitarist. Even zijn mening vragen van vandaag. Wat vind je van de artiesten van tot nu toe? Je hebt je eigen mic. Nou, dankjewel. Ja. Ik vind eigenlijk dat ze het allemaal heel goed hebben gedaan. Ze hebben allemaal hun best gedaan. En veel mensen onderschatten het feit dat je, als je hier zo staat en je bent misschien niet gewend om met een band te zingen, dat het best wel moeilijk is. Zeker weten, zeker En weten. dan zitten hier allerlei mensen die zitten natuurlijk wel... jullie geven echt goed energie, maar de energie kan natuurlijk ook doorslaan in zenuwen. Zeker. Dus het is echt knap dat ze hier dit staan te doen. En daar mag wel nog een keer een applaus voor komen. Zeker Voor weten. iedereen. Dankjewel, dankjewel. Mooie woorden. Onze drummer, je hebt geen microfoon, hè? Je hebt geen microfoon? English. Oh! I can speak very good, very times. Alles goed, Pink Guy. Can you explain about the show tonight? I'm coming to you. Wait a minute. You can explain in English. A lot of cave in Do you know cave in Iceland? Do you know it? But I mean, Comprendo un poquito españolo, but I'm trying my best. Can you explain in English how about the show? How you feel it today? I felt very good. It was very fun to be part of the show, and I had a lot of fun playing with these amazing musicians, Paolo Baumann and Francilino. And also was very nice to see how the candidates performed, how they felt, and yeah, it was a pleasure. Thank you, thank you. Ik zal het Immersion. even vertalen. Hij zei eigenlijk, ik mag Kaapverdianen niet. Ik vind ze vreselijk volk. En we moeten allemaal terug naar Cabo. Ja toch? Ja, mooi. Dan gaan we naar de laatste. Maar we moeten door. Oh, moeten we door? Want Maaike staat al klaar. Hij was heel tevreden over de show voor de mensen die het niet konden Maar verstaan. je komt in English, nee? Nee, Lina. Engels. Maar laten we maar verder gaan. Hij was echt tevreden. Thank you. Gaan door. Ik wou je ook hebben, maar ik mag niet. Snel, kom weer gewoon. Ja, discriminatie. Ja, Nee, we gaan door naar de 2 finalisten. we gaan door. Volgens mij kunnen we hem leuk aankondigen, denk ik. Ik denk dat ik een leuke Oh, weet. jij gaat het doen. Wanneer je zint, Sint. Als ik zeg, Sint is sap. Sapakaga. Oi, oké. Ik denk dat dit nog ietsjes harder kon. Sint is sap. Onze titel, we worden weer bevriend. Maaike! Applaus! Applaus. Boa noite outra vez, pessoal. Goedenavond allemaal. Maaike Telima, coração de bater forte, puta. Anjo da guarda. Então, menino pequeninos. Já me te dar te dizer obrigado por tudo quem que está ali, por não continuar a participar, da sempre jovens e que me esteja candidato, esforço que você ali está dando.
que tem teu gente e que te poder cantar, que te poder estar ali. Este faltar de esforço dos outros e para ter moral para bem também, bater. Semente. O direito Mariote, tá boa coisa. E agora me tem que cantar uma música. Não gostar de dessa pessoa. Que fizesse música também, que é Joe Pires Mariano. E ele cantou para me rir quando gostar de essas músicas. Adorar também. Yes. Cá fala malezinha tirinha. Que Deus abençoar, que se mora beza. Cá fala malezinha tirinha. Que Deus abençoar, que se mora beza. Nós monte cara, nós Bahia. Babilônia, furtim del rei. Nós monte cara, nós Bahia. Babilônia, furtim del rei. Nós monte cara, nós Bahia. Babilônia, furtim del rei. Nós monte cara, nós Bahia. Babilônia, furtim del rei. Esse aqui é terra esculpida para Deus. Crioula bonita tá brotando na pedra. Brincar sem carnaval e na fumaça de Ribeira Julião rapid tambor da cola corsal. Não tá bascopo com batucada, não tá levado com recordai. Esse l'amour e a mãe botei uma boa, tá fala mal sem saber porquê. Não tá bascopo com batucada, não tá levado com recordai. Esse l'amour e a mãe botei uma boa. É mais saudade que feeling. Eu sou saudade. Eu sou saudade. Eu sou saudade. É mais saudade que feeling. Eu sou saudade. Eu sou saudade. Eu sou saudade. É mais saudade que feeling. Eu sou saudade. Eu sou saudade. Eu sou saudade. É mais saudade que feeling. Eu sou saudade. Eu sou saudade. Eu sou saudade. É mais saudade que feeling. Tudo vês na terra não cresce bem. Cá fala malezinha tirinha. Deus sabe que ele fazer. Cá importa do nego boé. Tudo vês na terra não cresce bem. Fala malezinha tirinha. Deus sabe que ele fazer. Eu sou saudade. Eu sou saudade. Eu sou saudade. É mais saudade que feeling. Eu sou saudade. Eu sou saudade. Eu sou saudade. É mais saudade que feeling. Eu sou saudade. Eu sou saudade. Eu sou saudade. É mais saudade que feeling. Eu sou saudade. Eu sou saudade. Eu sou saudade. É mais
saudade de que feeling. Obrigado, pessoal. Obrigado. Goedenavond. Dankjewel. Maaike! Maaike! Dá mais um aplauso. Dá mais um aplauso. Ga je doen? Oké. Obrigado. Não tá só dança. Obrigado, obrigado. Ok. Ja. Não tá legal de dança. Wanneer heb ik boeien? Wanneer heb ik Ok. boeien? Ok, agora eu vou virar para trás. Vai beber uma água. Yes. Nog applaus. Ja, wauw. Ja. Ik denk dat we gewoon gelijk weer door moeten met Signora Natalia. Última finalista. Ultimate finalist. Ik heb net Sansint een leuke voorzet gegeven. Maar deze dame komt van, als ik zeg, a senhora, na conversa. Dus ik pode falar como te falar. Jongen. Gespeeld, hè? Nee, dankjewel. Als ik zeg, Sinta Dash. Van wie is dat nummer? Mooi dit hier, mooi. Ik wil een groot applaus voor Natalia. Yes. É sim? Estamos juntos? Ok. Vamos cumprir aquela missão. TMC lá de Rora. Hoje o Nino anda. Cabo Verdeano, espalhando no mundo, paturubanda. Hoje o Nino anda. Aqui dizemos eu amo-te. Mas a minha terra tá fado, creu. Fica comigo, tá levar o conchego. Aquele sabor gostoso, nossa cachupa. Canta. Se banha terra, que te catei igual. Como tá? Se banha terra, que te catei igual.
Dankjewel. Natalia! Wauw, wauw, wauw. Wauw. Wauw, wat een festa. Wat even kan, wat even kan. Of dit kan ook Wat hier even kan gewoon. die- Ik durf niet meer. Klopt, weet je wat ik zeg? Ik me zal ook tot in kan dansen, dat dansen. Natalia, hoe voel je je? Leuk. Leuk publiek, hè? Ze zijn leuk, hè? Super. Ik heb echt genoten. Ja, oh, dat is Echt wel genoten. fijn. Ja, zeker. Hebben jullie Mikey! genoten? Dat is de vraag. hè? Ja, hebben jullie genoten? Ik denk het wel. Ik denk het wel. Oeh. Oké, heel eerlijk, hè? We hebben wel echt 2 fantastische finalisten, hè? Ja, Ze zijn ja. echt geweldig, of niet? Ik zou echt niet in de schoenen nu van de jury willen zijn. Nee, dus dat. Ik ook Wat? niet. Onja, Maar voordat we de jury erbij gaan halen, wil ik even vragen. Een krippel een tap. Wanneer was het Sinti? Alec, contente que tudo esse povo ali te vibrar. É bonito. No aplaudir nas culturas, no dar nos jovens forte, no dar beijo, no força, no participar de tudo música. De tudo parte de música que lá te falta nos crioulos. Applaus. Mooi. Mooi. E para nos incentivar jovem, é que tive coragem de tomar as iniciativas, a responsabilidade para pôr gente ali. E as músicas, nota dar aquele grande abraço também, que é força de nós, se nós não estava ali, dar nós aquele moral, corrigir nós, pôr nós na tom. Bro, he say you're Obrigado, good. Maaike. He say you're good. Yes. I can explain you in English, you know that. Yes, yes. Yes. Natalia, Yes. heb jij nog laatste woorden die aan het publiek wil, die aan het publiek wil meegeven? Nou ja, ik ben Mag nog ook een in beetje... Creole wat jij wilt. Oh, god. Ja. Jamflan... Wat? Min? Doe maar Hollandees. Nee, man, Doe maar nee, man. Hollandees. Jamflan Hollandees. Jamflan Creole, né? Jam tentar. Jam concentrar. Não, é um prazer estar ali, é um prazer mesmo, enorme. E também estar ali mais banda te acompanhar e também que esse público, everybody backstage, whatever, everybody helps en ik ben muito contente. Nou, dankjewel voor je mooie woorden. Yes, dankjewel. Ik, dankjewel. Obrigada. Ik denk dat we maar gewoon de jury moeten halen, denk je niet? ik denk dat de jury gewoon nu naar beneden moet komen. Onze prachtige juryleden. En deze 2 fantastische finalisten moeten gaan verlossen. Ah, ik loop de... No, amai, quando eu... Mas logo vou falar, agora vou dar um momento serioso. Nee. Is lief, bom momento agora para poder falar. Ah, bom, não, man. Als juryleden. Is lief, bom moment. Is lief moment. Divertie. Juryleden, zou jullie zo vriendelijk willen zijn? Chipra Bosch. Mag ik ook een applaus voor de juryleden? Hooretje. Ik zou echt niet in jullie schoenen nu momenteel willen staan. Die hebben gewoon een hele moeilijke beslissing moeten nemen. Oh ja, het licht gaat aan, ik zie het publiek zitten. Oh, kijk, licht is weer aan. Wauw. Nati. Is ik moment te map, Nati? Esse Nati. momento te mam. Nati. Nati. Om de vergonha, menino. Ja, Credo. als pop naar vergonha. Sonha mãe que te mam assim. Voor je mind ben je altijd je baby. De juryleden zijn hier. Oké, spannend dit, maar we gaan de 2 finalisten. Wie gaat het woord nemen? George, Ibo? Kwasi? George de nada. Oké, então George, olha o microfoon. Alsjeblieft. Anja, man. Bom, espero que vocês gostaram. Vocês gostaram ou não? Nós não está lá de cima tudo dançar também. Moda que não tinha dito foi bocadinho difícil porque tudo quem estava ali, desses best, desejar tudo sucesso no futuro, no estudo, nome no estudo, para continuar. A única coisa, para tomar tempo que os outros que estavam ali que passar para a final, para tomar tempo e vocês também, né? A hora que vocês querem fazer uma coisa, tomar tempo, pensar, espiar aquele que está mais perto de bom e vou fazer uma coisa direito, ok? E tu deixes, quero palma para tudo que os outros também. Groot applaus. Yes.
Mooi. Desejar sucesso no futuro, que esta conseguir do que querer, ok? Que esta consiga todos esses desejos. Natália, muitos parabéns para vocês dois. Maika, ele é grande amigo, mas nem como podes ser. Um se chama Maika, outro se chama Martim, quer saber agora o que se chama. Maika. Parabéns para vocês. Entre vocês, é difícil, porque vocês tudo, da vocês de best, né? Vocês tudo fazer aquilo que você conseguir fazer, que você fazer os bons atuação, né? Não ficar satisfeito. É mim contente de estar ali presente para dizer que ali, ok? Então desejo a vocês tudo sucesso no futuro. Natália, muito parabéns. Martim, vou também segundo. Ele é primeiro, mas vocês tudo e bom. Te espero que no futuro não te vejo vocês e para continuar sempre aquele moral e excelente vocês têm. Grande palma para eles. Em palavras de Jorge, a boia ngoia aquele coisa ali pouco pulmões na cabeça para modi. Não se te brinca. E nós ouvimos pessoas. Eu ouvi amigos, você também fala badiu com nós, é? Eu vou ouvir, é? E ali, chanflanhos coisa agora. Foi muito difícil para morrer. Que os dois gentes ali, os badges da show, eles têm aquele voz que entra no coração, você entende? Coisa que queria explicar-nos, qualquer dia que ganha hoje, coisa que estou contente, mas nós todos te leva para casa, em que nós também estúdio para nós gravar música. Para nós todos, para você também, Martinho, boca tem música fora, né? Ou é botene? Tem música escrita. Coisas escritas. Então, a boa estúdio subei. Também dá ainda mais apoio na boa carreira. A boa também, Natália. A boa estúdio subei. Se também dá mais apoio na nossa carreira. Então, aquele tudo doce e eles ganham. Aplausos. Mas aquela pessoa que se também aquele competition internacional é Emi. É que assim não. É Natália. Uau, uau. Grande palma para Natália. 2024, TMC Holanda, Rotterdam. Nos finalisten, Natália Santos. Ik wil de rest van de leden wil ik ook even op het podium hebben. De rest van de mensen die vandaag auditie hebben gedaan. Sommigen zijn helaas weg. Ik wil daar nog een groot applaus voor de leden die hun best hebben gedaan. Maar ja, we hebben één winnaar. Eén winnaar. Groot applaus voor Maaike. Wauw, zeker weten. Maaike, Wauw, wauw. ik wil even, we gaan even een moment nemen voor onze winnaar. Oh, wat lief. Oh. Ja. We hebben hier gewoon 2 winnaars staan. Maar ik wil even een moment nemen met Natalia. Natalia, zou je nog iets willen zeggen tegen het publiek? Ik ben eigenlijk op dit moment ben ik gewoon sprakeloos. Omdat ik dit gewoon... Weet je, ik heb zoveel... Ik wil niet dramatisch doen hoor, maar ik heb zoveel meegemaakt. En om een keer gewoon iets te winnen... Het is, ja, dat is voor mij echt gewoon een overwinning. En natuurlijk voor zo'n mooi publiek te staan en te mogen zingen... Dat is het liefste wat ik altijd zou willen blijven doen. Ja. Mooie woorden, En mooie woorden. Jij gaat dus Nederland representen tijdens Tour de Moedokant International. Waar kijk je het meest naar uit? Ja, nou, naar de anderen. Naar de anderen. En ja, ik weet niet wat mij te verwachten staat. Ik weet het niet. Dus ik ga gewoon het avontuur gewoon aan en ik zie wel. Ja, ga gewoon vooral genieten. Dat is het belangrijkste, vooral genieten. Mag ik een applaus voor Natalia, voor de winnaar van vanavond? Ja, zeker weten, zeker weten. En die we ook niet nog natuurlijk mogen vergeten, onze grote vriend. Wat wil je nog zeggen?
Primeiro, muito agradecer Inhala Saddam. Nunca te esqueci dele. Ele que dá-me o apoio, abre porta de sua casa. Nós estamos também trabalhando para treinar, para corrigir minhas falhas. Nunca estava chato de agradecer-lhe, seria a coisa. E muito bota no meu coração. Muito agradecer a todos os meus amigos que estão ali, público que está ali. Independente de ganhar, que está ali de ganhar, está ali para desfrutar esse momento, esse prazer. E ele foi um candidato à altura, não tinha dito, ele é um candidato à altura, ele merecia ganhar. Voordat wij doorgaan, moeten we natuurlijk degene die dit georganiseerd heeft ook even naar voren halen. Een groot applaus voor Davidson. Want zonder hem stonden deze twee mooie artiesten niet in de finale. Davidson, ik ga het woord aan jou laten. Wat vond je van vandaag? Je mag die pakken. Ja, tuurlijk, mag ook. Kunnen we er een gesprek van maken? Ik had ze nog even willen feliciteren. Ik doe het tweetalig. Bedab gespaste. Maaike, parabéns. Obrigado. E vou continuar com esse esforço, com esse prazer para o povo ali, de mexer. Trazer tudo esse povo de casa. Nós tudo. Obrigado. Obrigado, Mike. Mas ik doe het tweetalig. Ik begin in het Cavriaans. Bedab gespaste nesse pergunta. Mim gostar. Mim te cheio de alegria. Te orgulhoso. Apoiar o que a gente conseguiu. Fez ele a hoje. Portanto, isso também te mereceu um aplauso e também me estava a gostar de minha equipa, como Núria, Chelsea, Kimberly, komen ze even hier naartoe. Núria, Chelsea, Kimberly, ja, kom maar naar voren. Het team die Núria, vandaag heeft gerund. Kelsey, kom maar Chelsea! naar voren. Ook ziet hij voor me. Chelsea. Ik weet niet, Chelsea is carrière aan het maken achter. Ik weet niet waar Chelsea is. Daar is Kelsey. Chelsea is weg, maar je hebt de naam Oh nee, nog genoemd. Chelsea mitte. Nee, maakt niet uit. We gaan verder. Sopa episódio ja, quem que pessoal ek te mami te trabalhar nesse evento, nesse somi. Obrigado. Jullie kunnen weer terug, want Chelsea is er niet. Não tem Oscar Yes, e não tem groot mais applaus. pessoas ali hoje é que fazer esse evento acontecer. Portanto, estava só a gostar, que também falar muito, agradecer também nos patrocínios, como a Câmara Municipal de Rotterdam, Art Studio, Alice Fortes, D Music Tavares Studio, Danilo Tavares, nos júri, lidado por Liza King, Jorge Rosário, Paulo Bauman e nos equipe de trabalho também, é que fazer isso hoje acontecer. E também mesmo ficar contente por eu não tive jovem ali que foi a primeira vez que estive subi num palco. Tem pessoas como Natália que já tem anos de fazer esse trabalho e que está ali mano já hoje, portanto é interessante. Sim. E também é interessante para ouvir de Martinho ele contar-me que ele é uma pessoa que trabalha como eletriciante, vamos dizer, eletricista, não é? Como é que a gente tenta dizer? Sim. E ele trabalhar nesse edifício ali. Ali no Zuidplein. Portanto, é interessante olhar que hoje ele bem ali, bem vencer segundo prémio nos concursos. Portanto, aplauso para nós concorrentes. Obrigado. E mais uma pergunta, Davidson. Quando eu não podia olhar a Natália? Em todo mundo Sim. canta? Não. Todo mundo canta internacional, já. Minha representante também da TMC Internacional é um projeto que me produzi junto em parceria com SV Tour, Eurico Évora, mentor desse projeto na Cabo Verde, TMC, local, nacional, e não tive trabalhar para fazer a coisa acontecer. Nossa ideia é lançar brevemente e no outono, período, acho que é setembro, a gente bem realizar TMC Internacional. Portanto, vocês ficar atentos, sigam nas redes sociais, sigam tudo canal como Letra das Ilhas, nos agenda, Neizinho também nos parceiros hoje que está ali a nós, Osvaldo Brito, Neizinho Gomes, sigam esses canais e você fica informado. Yes. Applaus voor Davidson. Ja,
In het kort, ik beloof dat ik niet veel ging zeggen, maar ja, dan ben je toch wel even daar bezig. ga je, hè? Ja, daar ga je, ja. Even bezig. Nou, ik ben vooral trots om te zien dat we hier vandaag zowel jonge mensen het podium hebben kunnen geven. Mensen die voor het eerst hier staan met een band, dus dat is echt wel leuk. En mensen die wat langer rondlopen en die dan toch ook een prijs verdienen. En daar ben ik trots op. Ik ben een van de organisatoren en ik ben dankbaar voor de steun die wij ook hebben gekregen van onze sponsoren, zoals de gemeente Rotterdam, maar ook Art Studio, Alice Fortes, Danilo Tavares, D-Music Studio, de juryleden, de band onder leiding van Paulo Bouwman, jullie natuurlijk, fantastische presentatoren. Nee, obrigado. En met deze jongen heb ik nu al een paar jaar dat wij leuke filmpjes opnemen. En ik ga helemaal stuk van de sketches die hij op het podium brengt. Nelly, jij maakt ons bijzonder trots met het werk wat jij doet op onze nationale omroepen in Nederland. Dat mag ook gezegd worden. Dus ik voel me vooral ook trots dat ik met dit soort mooie mensen kan samenwerken in dit soort projecten. En nog even als het gaat om TMC International, want dit is een voorronde voor het grote ambitieuze evenement wat soms best wel wat hoofdpijn geeft, maar we gaan door. Het staat gepland in de herfst, rond de periode september. We gaan er binnenkort, gaan we daar meer over bekendmaken, gaan we het lanceren. Dus volg de pagina's van TMC, maar ook van onze mediapartners Lettere dos Ilhas, Oswald Brito, Nezinho Gomes, Theater Zuidplein. En genoeg. En ik zie dat ik van het podium afgetrokken word. Dus we gaan door, want jullie willen Natalia zien. Yes? Oké, dankjewel. Voordat we gaan nog gelijk afscheid van Natalia gaan. Dankjewel. Ik wil jullie onwijs bedanken. Sowieso. Ik wil Theater Zuidplein bedanken, gemeente Rotterdam bedanken. Maar we hebben nog iets voor ze. We hebben... Só que pode bij. Não tem mais logo DJ lá. Dá para uns músicas semi-pop, só tem hora, afterparty. Só pode colar, só pode dançar, só pode dar aquele funaná lá, isso se quiser. Quem quer dançar mami, só pode dançar mami lá, também. Zult continuar. En ik wil natuurlijk... Anelia, Bobay? Empieza, Bobay. Nou, niet te veel. Nou, mijn Gordanja, ja, alleen mijn moeder mag mijn stem horen, toch? Ja, nee. Ik deel het niet, toch? Mensen, mijn naam is Imerso Fortes. Mijn naam is Nelly Dos Reis. Onwijs bedankt en een hele fijne avond. Applaus voor jezelf. Yes, dankjewel, dankjewel.